Yo gasten van NBD, welkom op deze nieuwe video. En jongens, vandaag ben ik hier samen met... Nando, oftewel Nando NVO op Twitch. Ja jongens, en vandaag is het weer zover. We gaan weer real life pakketjes openen en jawel van Panini. En ja Nando, weet je wat de bedoeling is? Panini, dat zijn toch die broodjes? Ja, ook. Ik snap wel dat je zin hebt in een lekker broodje, hoor, maar... We hebben hier voor ons 5 WK 2018 pakketjes en we hebben hier nog 2 van het WK van 2014. En dat hebben we eigenlijk gedaan omdat we ook gewoon Nederlandse spelers willen krijgen. Hoewel de kans dat we ze krijgen waarschijnlijk niet heel groot is, maar... Hè. Wat dus uiteindelijk de bedoeling is dat we uit elk pakketje 2 spelers halen. In 1 pakketje zitten ongeveer zo'n 5 spelers. En uiteindelijk stop je die 2 spelers dus in je teampje die we hier voor ons hebben. En uiteindelijk degene die na al deze 7 pakketjes het beste team te maken uit de beoordeling of de teamgeest, die wint dan uiteindelijk ook en diegene die krijgt een 20 euro giftcard. Nice, ik ga sowieso winnen. Uit. Met welke zullen we beginnen? Zullen we met een oranje, een gele beginnen? Het maakt mij niet zoveel uit. Een oranje. Oh, ik hoor jou hem echt keihard open scheuren en ik zit heel voorzichtig die bovenkant los te scheuren. Ja, tuurlijk, echt de sound effects. Hè. Hey, ik heb, oh nee, dit is de verkeerde Gomez. Ik wil, oh shit. Nice. Okay. Ik heb in ieder geval Darmian, dus not bad. Nou, dan zou ik... heb Gaetan van Argentinië. Deze gastennaam ga ik niet... Benavette of zo. Ik weet niet eens wie de fuck dat is, maar het is een nice guy. En ik heb iemand van Barcelona, ga ik zo vertellen. Ik heb Pjaka, of hoe spreek je die gastennaam uit, van Juve. Je hebt sowieso Rakitic. Ik heb Rakitic inderdaad. Pogchamp. Yes, dit zijn de spelers die ik heb. Zoals je ziet heb ik nog 1 Duitse Hobedes. En ik heb hier dus Darmian zitten. Ik denk ook dat de 2 spelers zijn die ik uiteindelijk ga pakken. Ik kies Pjaka en Rakitic. Oké, zullen we nu een WK 2014 pakketje doen? Is goed. Oké, ik heb Abidal. Wow, yo, deze kaart zijn klein, man. Hey, Fabregas. Lekker, hoor. Nee, man. Ik heb 3 spelers waar ik nog nooit van heb gehoord, gast. Maar ik heb wel 2 bekende. Wilfried Boni. En Zabaleta. Yes, ik heb ook nog zo'n team, zeg maar. Maar ja, daar ga je niet heel veel aan hebben. Dit zijn de spelers die ik heb. Zoals je ziet, Fabregas en Matip onder andere ook nog. Ik denk dat ik voor deze 2 dus ga. Ja, jij hebt toch 2 goeie, man. Ik heb nu al een mooi linkje. Ja, je hebt meteen een vieze link, gewoon. Oké, Enzo Perez, daar begin ik mee. Holy shit, is dat Enzo Knol? Gast, ik heb wel Alisson Becker van AS Roma. Yes, oké. Ik ga voor Umtiti en CDB. Dat is denk ik het handigste. En voor wie ga jij dan door? Oké, nou ik kies Alisson Becker en Ospina van Arsenal. Yes, let's go. Volgende pack. Biglia. Alba. Oké, netjes. Of Alaba. Nee, Alba bedoel ik. Ik zeg die naam altijd fout. Oh shit. Die neem ik sowieso. En ik denk dat ik dan uiteindelijk deze, die is van Middelburg, dat ik die er ook bij neem. Ik pak Ben Davies in Scrutel gewoon. En ik ken die andere totaal niet, dus ja, fuck dat. Davis is een linksachter. Ik hoop dat ik Messi of Ronaldo krijg. Ik hoop dat ik nog steeds Van Persie krijg. Ik heb in ieder geval Atsu, die ga ik mooi meepakken. Maar voor de rest heb ik 3 spelers waarvan ik denk van, ja, wat moet ik ermee? In ieder geval, we gaan er maar voor. Een Kroaat, Nico Kranjčević. Ja, inderdaad. Nou, ik kies voor Rodriguez en met de zakken. Uit. Oké, ja, mijn teampje is een beetje... Aan één kant is hij wel lekker, aan de andere kant is hij wat minder. Het is nog een beetje... Je hebt mij de verkeerde pakketjes gegeven, gast. Gast, dat meen je niet. Heb je nou een vermoeden van matchfixing? Ik heb wel iemand van PSV, die bij PSV zat. Ik heb Hector Moreno. Die kies ik maar gewoon, want ja, anders weet ik het ook niet. Ik heb op zich nog wel geluk. 2 spelers, Ramsey en Andy King. Allebei van de Premier League. Allebei welkom in mijn teampje. En de overige spelers... daar word je niet zo vrolijk van. Nou, ik heb dus Moreno en Aragunas, ik was de naam alweer vergeten, man. Bij mij gaat het op zich. Met die Ramsey en zo heb ik best wel prima middenveld. Mijn teamgeest is scheid, zeg maar. Licht uitgedrukt. De mijne gaat best wel lekker, man. Ik heb door die 2 spelers die ik er nu bij heb kunnen toevoegen, op zich. Nog geen keeper, dat is wel zonde natuurlijk, maar... Of zeg, I'm very happy. Nou, dit begint niet heel erg lekker. Jij hebt me die pakketjes opgestuurd, hè? Dus als ik verlies, is jouw schuld eigenlijk. Nee. Ik wou ook een keer winnen. Maar mijn laatste pack is wel echt bagger, man. Mijn laatste pack is niet veel. Deze gast van Schalke is op zich welkom. Nou, ik heb wel 2 Mexicanen en ik had al een Mexicaan. Dus dat is op zich prima. Dus ik pak gewoon de 2 Mexicaanse guys. Dat zijn Jesus Corona en Hector Herrera. Welk land is dit überhaupt? Nice. Het wordt 1 van deze Kroaten en dan... Nou, het wordt gewoon deze Kroaat en dan Embolo uiteraard. Okay. En dan ben ik heel erg benieuwd naar wat jij ervan hebt kunnen maken. Ik ben Rakitic pas totaal niet in mijn team en dat is mijn beste speler. Ik heb op zich denk ik wel een goed ideetje.
Waardoor ik misschien wel meer teamgeest kan gaan krijgen. Ik denk dat ik het wel heb. Ik denk dat ik hem niet echt beter kan maken op welk front dan ook. En dan ben ik eigenlijk misschien ook best wel tevreden over het teamje wat ik momenteel heb staan. Met de beoordeling en teamgeest erbij. Ik weet natuurlijk niet wat jij hebt, maar... Ik denk dat ik heb verloren. Mijn beoordeling is 80. Oké, de mijne is 81. Oei. Net eentje hoger. Nou, dan zullen we maar meteen kijken naar teamgeest. Ja. Wat is jouw laatste cijfer van jouw teamgeest? Dat is 8. De mijne is ook een 8. Oh shit. Ik heb nu een vermoeden van, hè. Wat als dit hetzelfde is? En mijn eerste cijfer is een 5. Oh. Ja? Ja? Ik een 6. Nee! Ja. No! Gast, je zei dat je het prima eruit zag. Dat 58 teamgeest. Gast, ziet er, ik vind het er echt letterlijk 58 goed uit. 58 is niet... Voor een gepakt team ziet het er goed uit, Nando. Ja, ik heb 3 Mexicanen, dus dat helpt op zich wel. En 2 mensen van Arsenal. Ik heb hier weer vermoeden van, hoor. Dit is unbelievable. En nu voel ik me wel kut, man. Ik had echt letterlijk het idee dat ik deze pot had kunnen winnen. Ja, ik dacht tijd. De hele tijd dat je gewonnen had, maar... Ja. Ja, je ziet maar weer. In ieder geval gefeliciteerd met de giftcard natuurlijk uiteraard van livekaarten.nl. Dankjewel. Dank. Ik wil lekker, graag man. Al mijn fans bedanken voor dit mooie moment. Ik wil graag mijn moeder bedanken voor Alison Becker in mijn team. In ieder geval jongens, ik zou zeggen tot de volgende keer. Later gasten. Yo.